laat maar zien, Jeff. De handstand. Mooie gestrekte houding in het begin. Maar je achterste zwaaibeen is niet gestrekt. Doe het nog eens. Laat het zien aan de klas. Kom eens even kijken hoe Jeff het doet. Doe nog maar, Jeff. Dus, een mooie beginpositie, mooi gestrekt. En nu op het achterste been. Dat was geplooid. Dus ik zal het voor doen. Hier. Dus wat Jeff heel goed deed, dat was een gestrekte beginpositie. Maar nu moet je eens kijken wat mijn achterste been doet. Dus jullie zagen heel nadrukkelijk dat mijn achterste been gestrekt is. Dus probeer het nog eens. Laat nu eens zien dat je achterste been gestrekt opslaat. Ja, heel goed.